Namens het team van de STVS, de nationale zender en de SRS groet ik u vanochtend op de maandag van 18 maart 2019. Welkom bij een nieuwe aflevering van Mand en Taki, de eerste voor wat deze week betreft. En met uitzondering van de donderdag deze week, de woensdag, dan hebben wij een show tot en met vrijdag. Elke ochtend vanaf 8 uur 's morgens kunt u afgestemd zijn op de STVS. Of als u ergens bent waar u niet kan kijken naar de tv, dan kunt u dat altijd volgen via SRS de Biggie Poa. De maandageditie lekker druk, maar wij gaan in deze editie meer focussen op wat de jonge Surinamer wil bereiken met de jonge Surinamer. En natuurlijk waar de jongeren zijn, dan hebben we altijd ook nog de ondersteuning van de seniorenburgers nodig. En dat hebben we altijd gedaan. Samen met de Bigismas doen wij aardig wat in Suriname. En dus gaan de jongeren in deze editie, of enkele jongeren in deze editie, praten over hun activiteiten. Aan de andere kant kijken wij ook naar het internationaal nieuws. En als we even mogen gaan naar de week, de afgelopen week, dan hebben we een situatie gehad in Nieuw-Zeeland. Een situatie waarbij de minister van Binnenlandse Zaken, onze minister van Binnenlandse Zaken, Mike Noor Salim, ook heeft gesproken. En in een verklaring aan een van de dagbladen heeft hij gezegd dat hij het triest vindt en dat het mogelijk op grond van hun religie zoiets is gebeurd dat bijna 50 mensen om het leven zijn gekomen in een terroristische aanslag op moslims in het westen van Nieuw-Zeeland. Nieuw-Zeeland ligt in het zuidwesten van de Grote Oceaan. Lekker ver, maar des te meer, we weten dat er overal ter wereld een moslimorganisatie is. En allemaal hebben het afgekeurd. We hebben ook een filmpje klaar liggen waarbij wij u terugbrengen naar de recente handelingen die zijn gepleegd in Nieuw-Zeeland. I was luckily underneath all the people that has been passed away. I can't even go to the mosque now because I'm scared of that happening again. Er wordt vanuit alle kanten meegeleefd met de nabestaanden, vrienden en andere mensen van de verschillende moskeeën in Nieuw-Zeeland. Aan de andere kant hebben wij ook een situatie geregistreerd in Ethiopië. Dat is Oost-Afrika, een land waar er ongeveer 105 miljoen mensen wonen. En Wamching, Jugu Denanga, Abuing. Toestel Sanema Meki recentelijk, of Sanema Pourquoi Doro nog geen 6 maanden, dat bijna grond tapus refe begin dege, want Asani Goso mes dat tangano de manoma feniding smasa bensdo in akisisan fadong recentelijk. We hebben het bijna 60 meter verwijderd voor pe akisi oppo, dan de man kon feni a dosu sankang sorry grondtapu samsa precies of sakan soorde edemang samsa precies. Ook daarover hebben wij wat info en beeldmateriaal voor u klaar liggen. Yesterday, my heart feels a little bit much better. And the fact that we've been allowed today to access the crash site really gets me a lot of peace. Yeah, at least I've been able to see where my sister had her last moments in life. We were expecting we'll have our body well kept, but we are so much amazed to hear that there is nothing, totally nothing. En zo wechari pisi kong fu si sa epsa dorosei fu sranang. En lekfa usabi alasma te ego abra
lassi fu libisma, dan wins pe fu grondta pu jude. If you ap you atitap a juiste pressie, dan je firi sari en dan chinso troost toe, je ook toe abifanodu. Deze maandag starten we of vervolgen wij in deze aflevering met onze eerste gast. Maar wij gaan het anders doen vandaag. We gaan naar een song die ook is ontworpen door iemand uit Ethiopië. En de song die gaat ons een beetje rust geven vanochtend. Wat wij allemaal nodig hebben om de dag goed in te vullen. We hebben onze eerste gast. Het is Vernon Kofi. En hij gaat namens de organisatie iSpeak praten vandaag in deze editie. Klopt. Jullie worden 1 jaar. Klopt helemaal. Van Wakka met jou. Het gaat heel goed met mij, ook goed met de organisatie. En wij als organisatie, we zijn een jonge organisatie, hoort het. We worden 1 jaar, maar binnen 1 jaar hebben we met alles wat we in ons hebben we duurzame projecten uitgevoerd, maar ook andere projecten die minder duurzaam waren, hebben we binnen 1 jaar kunnen realiseren. Ik hoor je netjes praten over we. Ja, omdat de organisatie, of laat me zeggen, ik ben het gezicht van de organisatie, maar ik ben niet de organisatie. De organisatie bestaat uit ongeveer 20 actieve leden. En samen met deze jonge, frisdenkende Surinamers hebben we deze projecten kunnen realiseren of kunnen uitvoeren. Jullie geschiedenis, of jullie start, heeft plaatsgevonden in Latour. Klopt. Nou, Birti, like Flora, like Abrabroki, like Rangu, like Balona. En hoe start Drape? Ja. Met welke intentie zijn jullie begonnen? Oké, we willen dat Suriname het moet weten dat jonge mensen die uit volksbuurten komen ook willen meewerken aan de ontwikkeling van ons land. Er gebeuren niet alleen slechte dingen daar, maar ook goede dingen. Want toentertijd hebben we samen als jongeren van Latour en omgeving hebben we gedacht, het zou goed zijn als de overheid bijvoorbeeld weer zou starten met het herintroduceren van avondopleidingen op onze universiteit. Het is daar begonnen op Latour. Dus samen met de jonge mensen daar hebben we toentertijd ongeveer 5000 plus handtekeningen kunnen verzamelen om impact te hebben, of tenminste om ons stem te laten horen van we willen, het komt uit Latour kan je zeggen, dus Latour de Boye denk je ook toe vooruitgang en we willen ook werken aan de ontwikkeling van ons land. iSpeak, is het ook daarom dat jullie zo'n naam hebben gekozen? Ja, het is daarom. Jong Suriname, we willen onze stem laten horen. Niet alleen onze stem, maar we willen ook de mensen die misschien niet zelf kunnen praten. Mensen die misschien niet in de gelegenheid zijn om zelf te praten. We willen dan voor de mensen praten en ook kijken wat zij nodig hebben om te helpen, zodat de ontwikkeling van ons land gecontinueerd verder kan gaan. Hij heeft het 4 keer aangehaald, de ontwikkeling van ons land, Suti Sranan Kondri. En natuurlijk, als u begint met de organisatie, dan heeft u onderzocht en gekeken, kan de impact voor de organisatie. Ja. Dus wij willen ook weten of jullie dat hebben onderzocht, hoe groot de groep is die jullie zouden kunnen vertegenwoordigen. Ja, we hebben geen cijfers, maar we weten, we zijn geen vreemden in dit land, we weten dat jongeren in Suriname te kampen hebben met verschillende problemen. Op het sociaal gebied, op het maatschappelijk gebied. Er zijn zoveel problemen binnen onze samenleving waarmee jonge Surinamers te kampen hebben. En vanuit die theorie hebben wij gedacht van, nee, dan moeten we ons laten horen wanneer dat nodig is als jongeren. Daarom zijn we gestart met de jongerenorganisatie iSpeak. Aan het begin zei je al dat jullie aardig wat projecten hebben gerealiseerd in 1 jaar. Ja, klopt. En jullie uitgangspunt was waarschijnlijk om dat te doen. Klopt.
Wat hebben jullie gedaan? Klinkend. Ja, we hebben heel wat sociale projecten uitgevoerd. Ik denk aan Huizen Samuel. We hebben een bewustwordingscampagne samen met NNC uitgevoerd, Nationale Nierdialysecentrum, om jongeren bewust te maken van wat ze allemaal eten. We hebben projecten uitgevoerd laatst in december in verband met de Internationale Dag van de Mens met een Beperking. Er waren een groep jonge mensen binnen onze organisatie, hebben we ook 3 mensen met een beperking. Dus we hebben ons stem laten horen van die mensen hebben een beperking, maar ze kunnen ook heel wat doen. We hebben laatst helemaal in het district Sipaliwini hebben we, ik denk 2 dagen, vrijdag hebben we motivatiesessies verzorgd in het binnenland voor kinderen van de 8 verschillende dorpen. Daarna op de zaterdag hebben we een sportdag georganiseerd voor 8 verschillende dorpen. Dus die zijn enkele dingen die we hebben gedaan als jongerenorganisatie binnen 1 jaar. Dus het is wel een prestatie naar mijn mening. We zijn actief bezig, we wachten niet allemaal en dat zegt onze missie ook. We willen jongeren stimuleren naar zelfstandigheid, zodat zelfredzaamheid onder hen ontwikkeld kan worden. Want binnen Suriname hebben we een soort mentaliteit, we wachten op de overheid om alles te doen. Maar wij zeggen als jongeren met frisse ideeën, nee, we willen het anders doen dan de generatie daarvoor. Wij willen niet wachten op de overheid, wij gaan ervoor en wij proberen duurzame projecten op gang te brengen. Nou, in de krant van vandaag heb ik op de voorpagina een foto. Knippas verruild voor Awara. U mag het even bekijken en ik wil graag ook uw mening hebben hoor, ten aanzien hiervan. Ja, ik heb het vanmorgen ook beluisterd op Radio 10. Ik moet eerlijk zeggen, dit is niet een probleem van nu. Het is ook een probleem waarmee we al jaren zitten. Binnen iSpeak hebben we hierover gesproken. De afgelopen periode. Er komt sowieso, binnen de organisatie is er al een plan van aanpak. We proberen een plan van aanpak op gang te brengen. We zijn nog bezig met de voorbereidingen hoe we dit kunnen gaan aanpakken. Sowieso kunnen we dat niet alleen doen. We zijn geen politieke organisatie. Daarom gaat de organisatie dit op zich niet zelf kunnen doen of realiseren. We hebben sowieso de medewerking van het ministerie van Jeugd en Sportzaken nodig. We hebben inmiddels, ik denk een maand geleden, al een brief gericht naar de minister. Dus nu is het wachten op de minister om ons uit te nodigen, zodat wij onze plan van aanpak ook kunnen presenteren aan het ministerie. Om dit van problemen op te lossen. Ik juich het toe wanneer het ministerie komt met alle sport, recreatie, mogelijkheden. Maar ik denk dat het ministerie zich ook moet gaan focussen op haar jongerenbeleid. En wanneer we over jongerenbeleid praten, denk ik dat we ook zulke dingen moeten aankaarten. Dus nu is het wachten op minister Lalini om ons uit te nodigen voor dat gesprek. Dan willen we onze plan van aanpak wel presenteren aan de minister hoe we gezamenlijk dit kunnen oplossen. U hoort het iSpeak en hij praat vandaag in deze editie van Bantetaki. En Usabi Balextranamang altijd belangrijk voor JRP advies ode. Want de organisatie is iSpeak utap Wayari. En Wayari sanemandu bijna Amansa etak namens de organisaties refetak tevredenheid de. Alhoewel de ma op wel lees, voor sansa de ma wandu en ook toe voor feti a probleem voor sang usil. We lezen die in de kranti, de jongen die zit aquí, na het ministerie voor sport en jeugdzaken, de ma wans dong en G wan belangrijk insteek voor feti den soort probleem die zie. Maar affies, pe affies ohori en fafis ohori. Ja, affies ohori naar bloedbank, waar we daarvoor hebben gekozen. We hebben ook inmiddels begrepen dat er een, ik weet niet als ik moet zeggen, schaarste aan bloed. Tekort aan bloed. Hebben wij gemeend als organisatie om
samen met de bloedbank een informatiesessie te organiseren. Het gaat daar bij de bloedbank zelf zijn. Dus binnen deze week gaan we jongeren oproepen, maar ook onze leden hebben we al kunnen oproepen. Kom de informatie halen. En als het mogelijk is, dan kan je dan bloed geven. Dus dat is het karakter van iSpeak. Wij willen duurzame projecten uitvoeren en niemand anders dan de jonge mensen kunnen de ontwikkeling garanderen dan jongeren zelf. En in deze moet Jong Suriname dus bloed gaan geven, zodat het tekort opgeheven kan worden. Ter afsluiting mag je ook de mensen via de nationale zender SRS oproepen. Dank u wel. Goedemorgen kijkers, luisteraars. Vanuit ICT hebben we gemeend om zaterdag 23 maart een informatiesessie samen met de bloedbank te organiseren. Ik wil u allen oproepen, vooral jonge mensen, om massaal te komen naar deze informatiesessie. Het zal gehouden worden bij de bloedbank zelf. Voor meer informatie kunt u bellen op dat nummer 89 20 420 of kunt u via onze page, iSpeak page, u laten registreren voor de nodige informatie. Wij geloven in Jong Suriname en we weten dat u zich massaal zal zult opgeven. Dank u wel voor de gelegenheid. Ik feliciteer je namens beide stations, SRS en STVS. En natuurlijk, we hopen dat je ook boeren ook zou poti. Ja. Kan gewoon laga. Many thanks ook voor je aanwezigheid in de studio vandaag. En binnenkort willen we wel weten wat jullie gaan doen na 1 jaar bestaan. iSpeak.